VU-medewerker, journalist en webblogger Peter Breedveld kan wat Geert Wilders betreft op zoek naar een nieuwe baan. Reden is een oproep van Breedveld op Twitter om alle PVV'ers dood te schieten. En dat is niet handig. Breedveld, die eerder al werd veroordeeld wegens bedreiging van een Vodafone-medewerker, die spreekt nu van een grap. Hij is nu eenmaal wat grover gebekt. Komt dat even goed uit? Dat is onze Rutger namelijk ook. De VN kan beter troepen naar Nederland sturen om de PVV'ers dood te schieten. Een tekst van Peter Breedveld, redacteur van het Universiteitsblad hier op de VU. Ja, dat schreeuwt om een bezoekje. Goeiedag. Dag meneer. U bent van communicatie? Nee, ik ben niet van communicatie. Maar zit meneer Breedveld hier ook? Meneer Breedveld. Goeiedag. Wat zegt u? Ja, ik kan nu al zeggen dat ik niks ga zeggen. Waarom niet? En dat u naar de persvoorlichting van de VU moet. Maar waarom? Even naar buiten graag. Wat zegt u? U bent hier niet welkom. Maar waarom niet? Nou, omdat dit privéterrein is en heb je verder niks te zoeken. Maar wij komen eventjes voor het geval Peter Breedveld. Ik meen dat u daar af en toe verwezen bent naar de persvoorlichter. Hoe is het nou precies gegaan? U moet bij de persvoorlichter zijn. En u weet hoe het precies gegaan is. U moet naar de persvoorlichter, echt. Anders ga ik de, beveiliging bellen. En dan brengt hij u wel naar de persvoorlichter. Ja, waarom heeft u dat nou gedaan? U verstaat toch Nederland? Ik kan toch vertellen wat er nou misgegaan is? Waarom heeft u dat nou gedaan? De PVV'ers doodschieten, dat is nogal niet een uitspraak. Nou, u bent dan zo flink om dat op te schrijven, dan kan u daar toch ook even op reageren? Oh, dat vind ik nogal een heftige uitspraak. Waarom zou je oproepen tot mensen doodschieten? Ik vind het wel grappig. Vind je dat grappig? Ja. Nou, ik vind eigenlijk dat iemand van de VU zich een beetje van moet distancieren of zoiets. Waar gaat u naartoe? Ik ga u even naar de beveiliging brengen en dan... Of wij verwijzen die u wel door naar de... Wat een kinderachtige reactie, zeg, als je zo'n grote broek aantrekt. Wat moet er met hem gebeuren? Ik zou bijna voor de grap zeggen doodschieten, maar laten we dat maar niet doen. Dat heb je nu gedaan, hoor. Dat is toch een grap? U bent toch zo'n grappenmaker? Ja, toch ook. Wat zegt u? De mensen niet filmen. Die, dat je niet filmt. Nee, ik film niet. Ik word lastiggevallen door deze mensen. Nou, lastiggevallen, hij heeft gewoon... Stoppen met filmen nu. Graag, camera uit, meneer. Flauw zeg. Goed, een krampachtige reactie van held op sokken Peter Breedveld. En dus zijn we overgeleverd aan persvoorlichting. De VU distancieert zich volledig van de uitspraken van de heer Breedveld. Hij heeft op een privé-weblog deze uitspraken gedaan. En de VU kan dat absoluut niet tolereren. En dat hebben we ook via een persbericht laten weten. Ja, schokkend. Deze meneer werkt bij de VU. Bij de Vrije Universiteit. Ja, dat is een misselijkmakende opmerking. Ik bedoel, het is waarschijnlijk een meneer die nog in de kindertijd zit... en met een klapperpistool of met een waterpistooltje wil spelen. Maar om zulke kwalijke uitspraken te doen is natuurlijk te walgelijk voor woorden... weten dat de heer Wilders al zo lang beveiligd wordt. Nou ja, het is een meneer die op een universiteit werkt. Dus je zou toch wel verwachten dat hij een zekere eruditie tentoont zou spreiden. Ik vind het geen vriendelijke boodschap. Het zit bij heel veel mensen nog dwars de moord op Fortuyn. Je weet allemaal nog Rotterdam, hoe dat geleefd heeft, zijn uitvaart. Ja, en dat je dan zoiets gaat zeggen. Want hij zegt het is een grapje. En dat moet elke Mongool begrijpen. Ja, nou ja, ik begrijp het in ieder geval niet. Trek de conclusie.